En hoe smaakt die? Ja, ik vind die heel erg lekker. De zoete is gewoon ook het lekkerst, want de zout is, als je nog meer zout erop doet, is het heel erg zout. En met een beetje zoete smaak heb je ook nog de nasmaak als het erop smaakt. Ik vind het wel lekker. Alleen de nasmaak is, is een beetje zoutig. Ja, ik ben sowieso geen fan van drop, dus ja, het valt op zich wel mee. Ik had het wel anders verwacht. Ik vind het wel lekker hoor. Ik proef de drop niet heel sterk. Ik ben zelf ook niet echt een fan van drop, maar ik vind het wel lekker, ja. Ja, wat vind je van dit idee, drop popcorn? Ja, uniek. Nooit van gehoord natuurlijk, dus ja. Want ik zelf hou niet echt van drop, maar ik dacht wel van ja, even een keer uitproberen. We hebben de dropcorn uitvoerig getest. We hebben het aan verschillende leerlingen hier van het Grescollege hebben het aan voorgeschoteld. En ja, zo zijn we eigenlijk steeds beter geworden in die smaken. Maar je moet wel van drop houden. Want dat is wel echt wel een voorwaarde. Als je van drop houdt en je houdt ook daarbij nog van popcorn, nou, dan ben je de ideale doelgroep. Het is altijd leuk om nieuwe dingen te lanceren en dingen te proeven. En je hebt hier natuurlijk op school heb jij een heel publiek als bedrijf die je van alles kunt laten proeven, ook om te kijken of daar markt voor is. Ik heb naar de bioscoop hier in Reuver geprobeerd te bellen. Maar ja, ze waren helaas niet daar. Maar ja, ik wil het daar ook wel introduceren, zeker weten, ja. Als het dus in de bioscoop te kopen is, dan in ieder geval, ja, jullie gaan het niet kopen of misschien toch wel? Nee. Ik zou het wel kunnen kopen, maar dan wel in kleinere porties. Want dit is niet iets waar je zeg maar heel veel van kunt eten. Het smaakt naar drop, maar je kunt het ook droppen in je mond. Daar heb je echt dropcorn, dus dubbele betekenis.